Voilà, ik ben hier aan het toestel, dus waar dat ik dus mijn overchipkaart oplaad. Mijn kaartgegevens, saldo. Dus ik zie hier actueel saldo 9,59 euro. Dus ik ga die nu opladen. Even terug eruit doen. Opladen saldo 10 euro. Betalen. Tas uitnemen. Dus geslaagd. En dan nog een keer te kijken als het erop staat. De veiligheid terug de kaart erin. Kaartgegevens. Saldo. Klaar staan nu op 19,59 euro.